Dansen de nevels in het zacht roze ochtendlicht. De Maas ontwaakt en heeft nog weinig zicht. Een eerste vrachtschip trekt langs de koele dijk. De oude rivier waar ik zo graag naar kijk. Mooi Ravenstein, bijzondere plek uit het verleden. En hopelijk voor de toekomst en het heden. De Maas, de molen, de kerk en de brug. Hier kom ik af en toe nog heel graag terug. Met een vriend fietsen door de oude straten. En samen over voorbije dingen praten. Al die vroege ervaringen, gebeurtenissen en verhalen. Kan je alleen maar met een tijdgenoot ophalen. Witte gij nog en hadde gij die en die nog gekend? Op die manier wordt de geschiedenis nog eens verkend. Oude zaken die al behoorlijk waren vergeeld, komen dan weer even helder in beeld. Witte gij wie er pas ook is doodgegaan? En dan hoor ik de daarbij behorende naam. Die moet gij toch kennen, hoor ik hem zeggen. Hij probeert het nog eens aan mij uit te leggen. Maar ik krijg maar geen gezicht bij wie dat dan moet zijn. Ik ben ook al zo'n 50 jaar weg uit Ravenstein. Ik zie de gesloten Luciakerk vanaf het terras, waar ik in de jaren 60 ooit misdienaar was. Kijkend over de markt vanuit mijn luie stoel, bekruipt me toch een nostalgisch, melancholisch gevoel. Ik besef maar al te goed dat ik een hele hoop mis. Dat het voetbalveld, lagere school, Mulo en de RAVO er niet meer is. De kerk, het klooster, het gemeentehuis van toen zijn allemaal niet meer in hun oude doen. Het hart van de stad met zijn huizen en straten lijkt nog steeds zoals ik het heb achtergelaten. Maar als ik daar dan loop, ken ik eigenlijk niemand meer. In de huizen wonen niet meer de mensen van weleer. In de kerk en het klooster van de nonnen ben ik ooit als misdienaar begonnen. Hangend aan de touwen van de klokken om de Ravensteiners naar de kerk te lokken. Bij de zusters ter afsluiting een kopje thee met beschuit. Dan liepen we weer tevreden het klooster uit. De Ravensteinse molen, een reus van steen, kijkt als een forse ridder fier om zich heen. Vanaf zijn hoogte kijkt hij op de begraafplaats neer, als poortwachter voor de Ravensteiners van weleer. Het vertrouwde geluid van de kerkklokken is verstomd. Iets wat waarschijnlijk nooit meer terugkomt. De Luciakerk, een verzamelplek in de vroege tijden, waar de katholieken hun geloof konden belijden. Doop, communie, vormsel, huwelijk en uitvaart. In herinnering steeds minder bewaard. Later besta je alleen nog maar als dat gebouw. En heeft men geen religieuze herinnering meer aan jou.
Voor de veiligheid maakte men de grachten en wallen, voor als iemand het plan had om ons aan te gaan vallen. Die verdedigingsfunctie heeft het al lang verloren, maar de grachten kunnen nog steeds bekoren. Met zilver geplaveid door de zomerzon en in de winter schaatsen zo lang als je kon, tot je moe en met halve bevroren benen en armen je thuis aan de kolenkachel weer even moest opwarmen. Soms stonden er ineens lampjes aan palen op het ijs. Dat was genieten, zo'n hemels romantisch ijsparadijs. Mooi Ravenstein, hier kwam ik tot leven, maar ben toch niet voor altijd bij je gebleven. Door werk, huwelijk, woninggebrek heb ik je verlaten. In gedachten dwaal ik nog vaak door je straten. Ontmoet ik mensen, voer gesprekken en zie ik dingen weer. Maar in het heden bestaat dat allemaal niet meer. Mooi Ravenstein, ook al heb ik je dan verlaten, gedraag je, want voorlopig hou ik je nog in de gaten. En als ik dan definitief ben overgegaan en er nieuwe generaties door de straten gaan, zal alles zich toch weer gaan herhalen en komen zij ook met hun verhalen en vertellen over van alles wat er niet meer is, omdat ze dat dan weer ervaren als hun gemis. Hopelijk ook blij met datgene wat nog behouden is.